We starten met een koolstofkern. Zoals je weet heeft een koolstofkern 6 protonen. De afgebeelde koolstofkern heeft dus 8 neutronen, want zijn massagetal is 14. Het wiebelt. Het is duidelijk niet op zijn of haar gemak. En dat zul je ook zien, want ze spuugt spontaan een deeltje uit, waardoor de kern overgaat in stikstofkern. In een vorige paragraaf is uitgelegd dat dit kan gebeuren doordat de koolstofkern dan een elektron uitstraalt, oftewel een neutron gaat over in een proton. Het andere deeltje wat je ziet verdwijnen is een neutrino. Die laten we in het verder verhaal buiten beschouwing. We noemen een koolstofkern instabiel, want op den duur zal het straling uitzenden en daardoor veranderen in stikstofkern. Een stikstofkern is wel stabiel. De interne structuur is dusdanig dat het in elkaar blijft zitten. Er zal dan ook geen straling uitkomen. Je kunt niet voorspellen wanneer de koolstofatoom het elektron zal gaan uitzenden. Maar als je heel veel koolstofkernen bij elkaar hebt, dan kun je wel voorspellen wanneer de helft van het aantal is omgevormd tot een stikstofkern. Dus, ieder apart is niet duidelijk, maar in zijn geheel wel. Vergelijk dit met 100 munten. Van iedere munt kun je apart niet voorspellen of die op munt of op kop terechtkomt. Maar van alle munten totaal kun je wel voorspellen dat, gemiddeld, de helft op de kop en de andere helft op de munt terechtkomen. In het scherm zie je een animatie van verval van 99 koolstof-14 kernen. Als de animatie zo meteen start, zul je zien dat willekeurige koolstofkernen onder uitzending van een elektron overgaan in stikstofverbinding. Van koolstof-14 is bekend dat na 5730 jaar de helft gemiddeld is vervallen. Dit is in de animatie bij te houden in de tijdsbalk. Na ruim 5000 jaar is deze waarde aangegeven. Ook zie je daar het aantal koolstofkernen, nu nog 99, en het aantal stikstofkernen, nu nog 0. We starten een animatie. Je ziet het verval en de afname van koolstof en de toename van stikstofkernen. Even pauze. We zitten nu op 5730 jaar. Je ziet dat ongeveer de helft verdwenen is. Natuurlijk niet precies de helft, want het is en blijft pure kansberekening. Weer pauze. We zitten nu op 11.460, dus het dubbele van de 5730. Je ziet dat weer ongeveer de helft verdwenen was. We hebben dan dus nog een kwart over. En zo gaat het door. Na iedere 5730 jaar is weer een helft verdwenen. Er blijft een achtste, een zestiende enzovoort over. We gaan het nog een keer bekijken. En daar gaat het weer. In het begin is het verval natuurlijk meer dan op het eind, want er blijven steeds minder koolstofatomen over die kunnen vervallen. Weer na 5730 jaar is ongeveer de helft verdwenen. Het is niet precies hetzelfde als de vorige keer, maar de tendens is gelijk. Iedere 5730 jaar verdwijnt de helft van de hoeveelheid. Dat is halveringstijd. Halveringstijd is de tijdsduur welke verstreken is waarbij de helft van het radioactieve materiaal is verdwenen. Het symbool is symbool voor de tijd, dus letter T met als subscript een half. Dus, je start met 100, na 1 keer halveringstijd is de helft over, na 2 keer halveringstijd is een kwart over, na 3 keer halveringstijd is een achtste over, enzovoort. Je kunt de hoeveelheid die overblijft ook berekenen, als je tenminste de beginhoeveelheid en halveringstijd weet. Er geldt dan en t is de hoeveelheid die na t seconden aanwezig is. En 0 is de beginhoeveelheid. En t half is de halveringstijd.
Zoals gezegd, tabel 25, daar staat de halveringstijd ook in. Kijk, deze kolom, per isotoop kun je dus zien wat de halveringstijd is. Let op dat de eenheid in deze kolom divers is. Ja, de eenheid staat er iedere keer achter. En soms is het heel kort, secondes, hè, maar soms ook heel lang en de halveringstijd in jaren. En heel veel jaren zelfs. Hè, kijk maar eens daar bij lood. Dus 1,4 keer 10 tot de macht 17 jaar. Dus het duurt heel lang voordat dat vervallen is. En dan nu activiteit. Wat is activiteit? Activiteit, dat is het aantal atoomkernen dat per seconde vervalt. Het symbool voor activiteit, dat is de hoofdletter A. Dat is op zich redelijk eenvoudig. Het is een wat aparte eenheid, althans een aparte naam. De eenheid is becquerel, afgekort met BQ. Becquerel, is een beroemd atoomfysicus die veel onderzoek heeft verricht en die dus geëerd is, zodat er een eenheid naar hem genoemd is. 1 becquerel, dat is hetzelfde dat er 1 kern per seconde vervalt. Je snapt natuurlijk wel dat als je een beetje reactieve stof hebt, dan zitten er al miljarden en miljarden kernen in. En dat betekent dus ook dat activiteit altijd veel en veel groter is dan 1. Nou, 1 becquerel stelt in feite weinig voor. Hoe kun je activiteit berekenen? Nou, activiteit is het aantal atoomkernen, dus delta N, het aantal atoomkernen dat vervalt, per seconde. Dus je moet dan delen door de tijd waarin die atoomkernen vervallen. En als je die twee op elkaar deelt, dan krijg je dus de activiteit, het aantal atoomkernen dat per seconde vervalt, in becquerel. De activiteit is niet een constant getal, want de activiteit die zal afhankelijk wezen van het aantal atoomkernen wat aanwezig is. En als er veel atoomkernen aanwezig zijn, dan zullen er ook veel vervallen en betekent dat activiteit groot is. Maar als er veel vervalt, dan zal het aantal atoomkernen afnemen en dus neemt de activiteit ook af. Oftewel, de activiteit is niet een constant getal en als je het op deze manier hier berekent, dan heb je eigenlijk dat je de gemiddelde activiteit berekent. Kun je de activiteit ook op een tijdstip berekenen? Ja, dat kan. En de manier hoe dat gebeurt, is een manier die heel sterk lijkt op hoe je kon berekenen hoeveel radioactieve stof je na een bepaalde tijd nog over hebt. Ja, daarvoor had je deze formule. Ja, de hoeveelheid radioactieve stof die je over hebt is de beginhoeveelheid keer een half en dan tot de macht en dan heb je die halveringstijd erbij. Ja. En voor de activiteit, ja, let op wat er gebeurt. Ja, de formule blijft bijna hetzelfde, alleen de N wordt een A en ja, je spreekt dan over activiteit. Voor de rest is hij precies hetzelfde. Even een voorbeeld. Ik heb polonium-211 en ik wil hier een NT-diagram maken. N, het aantal atoomkernen, die zet ik verticaal en die doe ik als functie van de tijd en die zet ik horizontaal. Dan moet ik natuurlijk wel weten hoeveel polonium-211 ik heb. Stel je voor, ik heb 20 keer 10 tot de macht 34 deeltjes. Dus op deze as moet ik hem zo indelen dat ik in ieder geval 20 keer 10 tot de macht 34 deeltjes kwijt kan. Oftewel, ik doe deze asverdeling, dat ik dus hier de beginhoeveelheid heb, 20 keer 10 tot de macht 34. Die hoeveelheid die zal afnemen, want polonium is radioactief. Ja, je pakt dus binas erbij. Binas, ja, polonium, 211. En dan zie je dat halveringstijd een half is. Dus iedere halve seconde zal de helft verdwijnen. Nou, weet ik ook dus wat ik ongeveer op mijn horizontale tijdsas moet zetten. Ja, want halveringstijd een half. Dus dan zet ik zo'n verdeling erop. Hè, dan heb ik ongeveer 4 tot 5 halveringstijden kan ik daarop kwijt. Goed, ik ga een aantal meetpunten erop zetten. Allereerst mijn beginhoeveelheid, en die is gewoon 20 natuurlijk. Hè. Bij t is 0, is de hoeveelheid 20. Dan, na een halve seconde, ben ik de helft kwijt. Kortom, dan zit ik op 10. Dan weer een halve seconde verder, dan ben ik weer de helft kwijt.
Oftewel, ik zit op 5. Weer een halve seconde verder, dan zit ik op 2,5. Weer een halve seconde verder, 1,25. En je ziet dus, ik krijg weer zo'n prachtige, mooie kromme door alle meetpunten heen. We noemen deze kromme een vervalkromme. Ja, het geeft aan hoe snel het vervalt. En we gaan een aantal dingen berekenen met behulp van deze vervalkromme. We gaan eerst berekenen wat is de gemiddelde activiteit in de eerste 2 seconden, dus van 0 tot 2 seconden. Nou, moet ik eerst weten het aantal deeltjes. Bij t is 0 was hij 20 keer 10 tot de macht 34, dat was gegeven. En na 2 seconden betekent dus, omdat de halveringstijd een half is, dat je 4 halveringstijden verder bent. Dus als je begint bij 20, dan zul je dus na 1 halveringstijd 10 hebben, na 2 5, na 3 2,5 en na 4 hou je 1,25 keer 10 tot de macht 34 deeltjes over. Die heb ik dus de beginhoeveelheid en de hoeveelheid na 2 seconden en dan kan ik dus de activiteit berekenen door het verschil in die 2 gedeeld door de tijd. Oftewel, de activiteit is 20 min 1,25 keer 10 tot de macht 34, gedeeld door de tijd, gedeeld door delta t 2, en dan kom ik op 9,4 keer 10 tot de macht 34 becquerel. Maar let op, dit is dus de gemiddelde activiteit. In het begin zal hij groter wezen, en op het eind zal hij minder wezen. We kunnen ons dus ook afvragen, wat is de activiteit op een tijdstip? Dus bijvoorbeeld op 1 seconde. Wat is de activiteit precies op 1 seconde? Dit gaan we berekenen met behulp van een raaklijn. Raaklijn kom je heel vaak tegen in natuurkunde, ook hier weer. Dus ik reken eerst een raaklijn in het punt met 1 seconde. Ja, dus die heb ik hier getekend. Dan maak je daar weer een driehoekje van. En in dat driehoekje, ja, kun je delta n op de linkerkant aflezen, ja, en die is 12 keer 10 tot de macht 34. En delta t lees je daaronder af en die kom je op 1,7. Dat betekent dat de activiteit op t is 1 seconde is delta n gedeeld delta t. 12 keer 10 tot de macht 34 gedeeld door 1,7. En dan krijg ik 7,1 keer 10 tot de macht 33 becquerel. Dit is de activiteit op t is 1 seconde. Dus niet de gemiddelde. Nee, je berekent echt met de raaklijn. Dus dan heb je de activiteit. Het is natuurlijk iedere keer, de raaklijn heeft een bepaalde marge van wanneer tegen nu wel of geen goede raaklijn. Dus dit is een berekening, maar wel met een bepaalde marge. Dus het is ook een bepaling, omdat je het uit de grafiek haalt. Zo, dat was het weer. Ja, halveringstijd kom je heel vaak tegen. Ja, bijvoorbeeld, kijk, hoe snel gaat zo'n taart voor de helft op? Ja, of ben je weer kwijt? Nog meer kwijt? Het gaat wel heel erg snel, ontzettend snel. En nu is de koek helemaal op. Tot ziens, tot de volgende keer.